hondenweer in Maastricht. Maar ja, voor de laatste jassen van de actie kon ik ze maar gewoon zelf ophalen. Ik heb een aanspraak bij een hele bijzondere Limburger. Hij is lid van de Eerste Kamer, Wolf Rugge, gouverneur, en hij heet Theo Bovens. En ik heb een aanspraak. We hebben een aanspraak. De deur is op. Wacht even. Joe? Theo? Ja. Meneer Bovens? Ja. Oh, je zit boven. Ja, ik kom. Oh, jij. Ja, dat klopt. Ja, inderdaad. en hoe dan? Ja, goed, het kind toch. Ja, het kind toch. Dat was zo inderdaad voor de jassenactie. Dat Ja. Inderdaad, ja. Ja, ik heb er even nagedacht, want ik ben nu sinds kort in de Kamer. Ja. En ik weet dat het voor heel groot doel is. Voor de lui die het kaart hebben en die kregen een winterjas. En toen dacht ik, ja, het is toch wel geweldig dat ze dat kregen. Maar als ze het in huis kaart hebben, slupt ze natuurlijk niet met een winterjas. Nee, toch? Dus ik denk, zou ik niet eens een kamerjas kunnen geven. En ik denk dat ze leuk kunnen oproepen en ze allemaal ook een kamerjas of een peignoir of een badjas kunnen geven. En ik denk, dit is een die is gedragen, dus ik geef die geren af. En u dan eerder een oproep om niet alleen winterjassen te geven, maar ook kamerjas. En dit is dan de eerste. En dan wordt dit gewoon de eerste. Voor nog een paar dagen, de actie gaat nog door. Dus houden we niet alleen bij winterjassen, maar kom ook met kamerjassen. Ik geef hem dicht met. Oké, de eerste kamerjas, ben benieuwd om hem gedragen. Sorry dat ik geen naam hoor, maar ja, ik geef het allemaal net. Oké. Dat komt goed. Dus Nou, dat. dankjewel. Ik wens u heel veel succes met de actie. Ik kan vast Dames en goed. heren, kamerjassen zien of harte welkom. Ziet het Kamerlid. Als ze maar warm zijn. Hè. Dat is maar weer hem zien. Dat dank. Oh ja. Je kan het wel open. Jo, hoi. Ja, dit is echt jij. We zijn hier bij Kledingbank Limburg in Maasbracht, een provinciaal erkende maatschappelijke organisatie. We werken van ijzer tot de mokerij. We zamelen kleding in en we geven dat weer uit aan mensen die in armoede leven. Dit is de plek waar we de kleding verzamelen. Mensen komen het hier of persoonlijk brengen of we halen het op en dan komen de busjes hier binnenrijden om het binnen te brengen. Ja, en dit is wat we allemaal nog moeten gaan sorteren. Dit is waar het allemaal gebeurt. Dit is waar de vrijwilligers dagelijks al die zakken openmaken die hier worden binnengebracht. Om te kijken of de kleding schoon, heel en nog een beetje modern is. En als het goed genoeg is, en we vinden het goed genoeg, dan wordt het naar de winkel gebracht. Hier hangen altijd heel veel jassen. Hier hangen nooit genoeg jassen. En dat is natuurlijk wel een ding. Daarom zijn we ontzettend blij met deze actie van Leen om die jassen in te zamelen. Want we hebben er natuurlijk wel heel veel nu. Wij zien hier zo'n 8000 mensen per jaar die hier dus in de winkel kleding komen uitzoeken. Soms iets meer, soms iets minder. Dus dat zijn er heel veel. Nou, dit is het nieuwste deel van de kledingbank. We deden al heel lang reparaties voor kleding die hier binnenkomt en waar iets mis aan is. Rits kapot, zak, gaatje in. Maar op dit moment zijn we ook bezig met het verwerken van de stoffen die we binnenkrijgen als nieuwe grondstoffen voor nieuwe kleding. We zijn hier in onze winkel. Het is een volwaardige winkel, alles is er. De hele wintercollectie in rekken uitgestald. Alles is er, behalve een kassa. Mensen komen hier op verwijzing, maken een afspraak hier in de winkel en kunnen hier dus kleding uitzoeken voor het hele gezin. Nu voor de winter, straks weer voor de zomer. We zitten in Maasbracht en dat is natuurlijk vanuit IJsden of vanuit Gennep veel te ver om hier naartoe te komen. Dus hebben we ook kledingdagen in de buurt waar we alle kleding naartoe brengen in een gemeenschapshuis of in een sporthal. En waar mensen dan worden uitgenodigd om op locatie kleding uit te zoeken. Vorig jaar zagen we een enorme toename toen de energieprijzen omhoog schoten en het heel erg koud werd. En wat het deze winter gaat brengen, dat weten we nog niet. In ieder geval hebben we genoeg jassen voorlopig.